In Drachtster Compagnie gingen 3 ponies op avontuur. Maar na een paar meter op het ijs zakten ze er toch in. Een vierde pony sloeg alarm en de eigenaar erbij kwam. En toen raakte ik zuur een beetje in paniek. Ik dacht, oh, die ben oer de sleet op de ijsgang en die ben verderop de dik op. Maar toen raakte dus het loont uit, toen zei ik sporend op de sleet. En nou, misschien wel 20, 40 meter verderop, de lijn dus het ijs heen, de lijn in de sleet. Met hulp van Boerleu en letter de bronnenwacht binnen de ponies uit het koude wetter hellen. Ze binnen de goord van wijk kwamen. Ik gelukkig al, ja, voor de baan. Want iets kwallen komen en de ponies lezen daar, dan ga je net zo'n blije boodschap. Bij de vogelhelling in Oerterp binnen van het weekend verschillende winterslachtoffers binnenbracht. Liekers deze zwanen die geen eten vinden kennen en gewoon futen. En dat is bijzonder, want die hazen haast neer bij de vogelhelling. Nou nee, Simmerda is wel eens wat jong, maar zoals nou als winterslachtoffer kan ik me net heugen. En wat markeert ze? Ja, verzwakt. Ik zus dat ik ze ben wierd. En ze hebben honger en ja, de zielige hoopjes. Hier mist ik nog een poort, komt dat van het ijs? Dat denk ik wel, ja. Ja. Versen. Ja, en dan krijg ze lang loeken dat de last komt. Ja, en dan breekt de boel en dan, nou ja, hij gaat er ik oude poort. Het maar riet om wettervogels te voorjen. Zolang het de vogel zich beweegt en zich verplaatst, zeggen ze, valt er nog wel wat mee. Maar op zich is het wel handig om wat bij te geven voor die wat ballen en een bakje wetter dat ze wat drinken kennen. Dat is natuurlijk hartstikke mooi wezen. De gasten bleven ont het ijs bij voort is.